Deze week in Limbourgeois. Een terugblik op de voor Limburg daverende presentatie van de nieuwe Michelin-gids. Maastricht. Châteauneuf-du-Pape. De geweldige uitslag van de nieuwe Michelin-selectie dreunt nog na in culinair Limburg. Met 15 restaurants met in totaal 17 sterren heeft Limburg een record bereikt en is het na Noord-Holland met de hoofdstad Amsterdam de tweede gastronomische provincie van Nederland. Had je erop gerekend? Niet op gerekend, wel gehoopt en ja, erg blij. Ja. Fantastisch. Was Châteauneuf-du-Pape. Ja, dat ook. Gewoon voor alles. Ja. En voor de eerste keer dat je nu helemaal zelf die ster hebt gekocht. Ja, ook. Dus ja, zelf, met alles en iedereen en met het team. Hè. Maar ja, uiteindelijk ja, op mijn naam. En ik denk ook dat hij terug, of ja, fijn dat hij terug is op Nerkan. En ja, Maastricht is goed bedeeld. Gaan we weer? Gebeurt. Flavors. Nee, het is fantastisch. Dit is grandioos. En ik weet dat jullie hier ongelooflijk naar van het hebben. En wacht, 1 seconde. Je bent super trots. En terecht. Toch wel even benoemen. In 2019 zijn we onze zoon verloren. En aan een hersenbloeding. En dit was ons doel. En het is nu gehaald. Dus. Was het een verrassing? Want ja, jouw naam werd niet zo vaak genoemd in de voorspelling, hè? Nee, dat klopt. Daarom was het inderdaad een verrassing. Nou ja, we hebben je gisteravond bij L1 genoemd. Ja, dat heb ik een keer doorgekregen van Jan Marees. Die zei me, heb je het gelezen? Ik zeg, ik heb niks gelezen. Ja, ga toch maar eens even kijken. Dus toen heb ik het gezien. Dus dacht je, het zal toch niet waar zijn? Ja, ik dacht, kan toch niet? Ja, goed. Ja. Dus we stonden er. En je had een extra emotionele reden om die prijs in ontvangst te nemen, hè? Ja, Zei je op het podium. ja, klopt. We hebben in 2019 onze zoon verloren aan hersenbloeding. En het was natuurlijk een hele zware periode, net voor de coronatijd. Daarna kwam corona eroverheen. En toen hebben we eigenlijk tegen ons team en tegen onszelf gezegd, luister, we zijn die ster verloren en we gaan hem terugpakken. En daar gaan we alles aan doen. Op een andere manier. Op een andere manier. En dat het nu symbolisch dan. En als het dan nu gelukt is, dat is natuurlijk fantastisch. Maastricht. Studio. De superverse zeeduivel wordt geroemd. Gilbert, je een tijdje terug zei je nog, oh ja, Michelin, ik kook vooral voor de gasten. Maar het doet je toch wel wat. Ja, tuurlijk. Dus de hele week was extreem heftig voor mij met dat lijstje wat circuleerde. Ja. En ja, het is een jongensdroom. Ik moet proberen kalm te blijven dan als mensen me dat vragen. Maar ja, tuurlijk wil je dat wel. Ja. En als ze dan, op een gegeven moment zijn er al 8 geweest of zo, dan denk je, dat zal wel zo zijn. Je wil liefst die gewoon afdruipen eigenlijk. En dan, om de moed een beetje te verliezen. Ja. Ik zag het aan je gezicht. Ja, sorry, ik vind het gewoon, het is wel wat voor mij, ja. En toen viel toch je naam, hè? Ja. Ik weet hoe het voelt om hem kwijt te raken en nu is het extra fijn om hem ook zelf terug te winnen op eigen kracht. Ja. Dus een glaas champagne vanavond zit er wel. Heel veel, ja. Heel veel. Nummer 16. Maastricht. Oconde ben van. Op Point Enfants, een van een hele charmante plek in de prachtige binnenstad. Ja. Kijk eens, grandioos. Eén groot applaus voor jullie. Ik weet het nooit, dus je bibbert tot die laatste minuut.
Maar ja, mooi meegenomen, man. Nu was het in Maastricht nogal spannend, want er waren 3 chefs die zich alle 3 warm waren aan het lopen voor die ster. En ja, dan zou je denken van, ja god, ze zullen wel niet alle 3 in de prijzen vallen. Maar Michelin heeft het toch aangedurfd. Ja, dat is dus het voorbeeld dat concurrentie altijd goed is, want dat zet de mensen aan om toch nog altijd beter te presteren. Dus, en als ze dan allemaal gelijk goed presteren, kunnen wij dan in 3 verschillende zaken een ster zetten, zoals dit jaar. En dat is toch heel leuk. Drie nieuwe sterren, dat is zeker in Maastricht alle reden voor een feest. Zoals hier in Au Coin des Bons Enfants. Als je nu eens lekker op zijn ouderwets Frans wil gaan eten en niet alle invloeden van buitenaf, maar gewoon Frans met mooie gedekte tafels, lekkere Franse wijn, foie gras, maar ook een dame blanche. Gewoon, dat is de kern van de kwaliteit. We komen toch echt wel 1 keer per maand komen we zeker. En het is al heel lang sterrenwaardig. Ja. En we maken hem eigenlijk mee vanaf het begin. Jullie zijn fans eigenlijk? Wij zijn echte fans. Boegin en nou je weg. Proost! Een van jouw belangrijkste doelstellingen bij het overnemen van de verantwoordelijkheid van je vader, van de hotels die jullie hebben, was zonder twijfel van die ster moet terug op Neerkamp. Ja, dat klopt. We hadden wat breder getrokken de gastronomische toppositie bekleden in Zuid-Limburg en de EU-regio. En dit is een prachtige eerste stap. En het team hier, is best wel wat gebeurd de afgelopen jaren. Ontzettend trots op wat er hier gebeurd is. En het voelt ook een klein beetje als niet alleen een ontlading, maar ook, oh yes, we zijn bezig met de goede dingen en we gaan het niet helemaal anders doen. We gaan lekker verder op de koers die we zijn ingeslagen. Het geeft ons veel vertrouwen.